Ons is die top 5 van Pakkersdorp Hoërskool. Hallo allemaal, ik is Jamie Mafutu. Ik is onder de top 5 van Pakkersdorp Hoërskool. En mijn beste vak wat ik was, die vakken wat ik het beste geschreven was, economie en bezigheidstudies en geschiedenis. En ik ga Potchefstroom toe gaan social work doen in Potchefstroom. Hallo, ik is Jody Kiewits. Mijn vakken waar ik bezig gevaren is geschiedenis in Engels en Afrikaans. En ik heb aanzoek gedaan bij NMMU, als ook bij IWK, maar ik heb besloten ik ga IWK toe voor journalistiek. Hallo, mijn naam is Iwaro Friaks. Ik weet toerisme is het beste vak waar ik aan het doen heb. Ik ga een summerstrand toe bij NMMU en ik ga studeren voor architectural technology. Hi, ik is Lakeisha. Mijn beste vak was Engels en geografie. Volgend jaar ga ik bij Stellenbosch moleculaire en biotechnologie doen. Hi, mijn naam is Franklin Willemse. Mijn beste vakken was Engels en Afrikaans. Ik is bij NMU, zowel als Noordwest Universiteit aanvaard, maar ik heb besloten om NMU te doen.